De ambtenarenopleiding is ondanks de COVID-19-pandemie succesvol verlopen. Dit zegt Jacinta Alfaisi, directeur personeelszaken op het ministerie van Buitenlandse Zaken. Er is vandaag een motivatiesessie gehouden voor de docenten die de opleidingen verzorgen. Alfaisi moedigde de docenten aan om ondanks de moeilijke tijden hun uiterste best te blijven doen. Het was goed. Ondanks de COVID-19-pandemie hebben de docenten zo hun best gedaan dat het een succesvolle jaar was. Is er wel een animo voor opleidingen binnen de ambtenarij? Ja. Want we hebben niet een ieder kunnen inschrijven. Ja, na de inschrijving zijn er meer mensen gekomen, ambtenaren, die zich nog willen laten inschrijven voor de verschillende opleidingen. Voor hen die het niet weten, kunt u de revue even laten passeren welke type opleidingen er zijn die worden aangeboden? Er zijn twee opleidingen, die zijn de BA1, BA2. Dat zijn voor de mensen die bij CBB werken. En dan heb je de VO-opleiding, dus de vooropleiding, surnumerair, de VOS. Dan heb je de surnumerair. Heb je de VA1, voorgezette ambtenarenopleidingen, 1 en dan 2. En dan onze HBO-opleiding. Minister Brontos Omohardjo bedankte de docenten voor hun inzet het afgelopen jaar. De bewindsman is verrast met het aantal inschrijvingen. Landelijk zijn er meer dan 1000 aanmeldingen voor de ambtenarenopleidingen. Omohardjo zegt dat het nodig is dat ambtenaren zich blijven scholen.